In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en we weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met Griet Wiersma, comediante en zangeres van het Frieske levenslied. Zie neemt me mee naar je driezem van haar jeugd. We bezieken een oud werkplaats. Dan kwamen de hoewiezers, die kwamen in het vuur en het... En we hebben Biet op het driezem maar. Nou, prachtig. Ik ben joerd in het noordesten van Friesland om een dag te gaan visken met zangeres Griet Wiersma. We afsprutsen bij haar hoes in Waterswaard. Net 4 van het plak waar het ze binnen is. Throw my ticket out the window. Throw my suitcase out there too. Throw my troubles out the door. I don't need them anymore. Cause tonight I'll be staying. Hey Griet, hallo. goedemorgen. Hoi. Ik ben Tamer. Hey, ben Griet. Kom verder, jong. Dank u wel. I should have Nou, kom verder. Dank u wel. Zo'n mooi plakje. Ja, net. We waren hier mooi. Ja. Ja. Ben beestjes in de tuin. Bij beestjes in de tuin, nou, wat was er nog meer? Hè? Machtig mooi. Daalders plakjes, zei je wel. Dat kun je wel zo Nou, lezen. absoluut. Gewoon net een kant meer uit. En wat is dit? Dat is wat Tina Turner zei, that's what it all started with. Ja? Dat, ja, eerst had ik die single van Frieske Hinder, dat weet ik uit het erop raken en die werd in no time verkocht. En toen hebben we ook op een cd meer vers geschreven en dat wie Vrijheid die cd. Dus. En daarna ben er nog vele gevolgd. Frieske Hinder, zij groot en zwart. Die verzwijgen die vakfriese hinders en die zijn toen vers geschreven. Schreeuw dan wat tot Frieske Hinder, want er is nooit wat. Nee. Nou, en dat had ik die in. En succes. het is groot succes. En ja, ik zei wel steeds wel het hek wie van de dame, van het hinder en van meer. Zo Griet, laat beginnen. Ja, dit is wel even leuk. Blinder. Stap in. Dit gebeurt me niet alle dagen. Niet het unieke dag, jongen. Nou, Trots van Friesland. Hier we. I'm just a working man, but I stay busy every day. Griet en ik rieden naar je driezeme mar. In een volksmoeder ik wel het driezeme god neemt. De perfecte stek om te gaan visken. Nou Griet, het driezeme god. ja jong. Mooi plakje. Dan kom je Brutten met de hoendekeur Ja. in. En ik heel graag zwemmen hier. Ja, hè? De Ja, hoedjes. die is prachtig. Of zelf weg. Nee, ik zei al net. Wie meid uw viskaar kleden en een wichtig part van het taarrieding is het lokvoer. Kwartje voor even de pitbal al spoelen. Hoppa. En wiels weer heerlijk onder het visje binnen, ga ik weer om naar de jeugd van Griet. Nou, volgens mij is het wel een heel hecht liefdedwarp. Het is een hele hechte gemeenschap. Mensen elk kennen elkaar. En ja, mensen stellen wel van elkaar kleer. En we zijn echt de nuchtere waardpikken hier. Ja, dat has toch wel heel bot in die dwarpen, hè? Dat is Ja. dat. Ja. En misschien nog wel wat meer zelfs in deze dwarp. Ja, vroeger hield ik echt 2 dwarpen, driezem en Waterswaard. Ja. En het hier elk een dwarpsbelang en dat is nog zo. Maar toen we van driezem naar Waterswaard gingen, zei de oude buurman... Famke, een echte driezemer wordt nooit een waterswaster. Nou, ik zei, dat valt wel wat meisje, dat weet je zien al de tijd nog. Ja. We hadden overal wijst door de vraat. En dat bezong ik in het Veske in Friesland. Kijk, overal is het prachtig, maar als je thuis komt, dan is dan zoals je hem die heen en denkt van, nee, dit is het wel. Ja. Ja, dit is mijn eigen plakje. Hoe wie dat leven vroeger van die in Driezem? Hij had hem bescheiden en dat was een minder mooie periode. En uw mem had het en uw mem net een makkelijk leven gehad. En uw heid, die is bij Hawaii gegaan. Ik ben wel blij dat zij uiteindelijk definitief uit elkaar winnen, dat de ellende ophouden. Ik ben blij voor uw mem dat ze uiteindelijk rust kreeg. Ja, toen is uw mem al in kwam te staan met een winkel en een benzinepomp en alles. En, Want je hebt een heel bedrijwige familie. Ja, pa en beppe in de winkel en een benzinepomp en fietsen. En dat hij het mem oornam, nou, dan ben hij het mem scheiden. En toen ben mem dan al in, maar dat alleen te runnen al jaar, dat valt net mee. En wij in de verkering, Leo en ik. En we zijn weer wat beloon nemen. Dus wij zijn verkering, we hadden trouwen en we hadden bruid oornam.
Als bied Griet. Oh, ik ga bied. Oh, bliksteender. Nummer 10. Oh, Tjera, zoon. oh, pak hem. Zeg een pakken? Oh ja, maar dat is bij mij niks. Yes. Nou jongen, wat hebben we nou van bied? Dat is wel mooi. Dit is dus een brasem. Ligt het wat van zilver, prachtig mooi. Tja, wie gaat er? Nou, dan gaat hij weg. Hoppatee. Hoppa. To the town of our free rode a stranger one fine day. Hardly spoke to folks around him, didn't have too much to say. Wie hel je de angels in om naar een bijzonder plak in Driersum te gaan? Dan rechts je naar de kerken, in het het van het dorp, had Griet en haar familie generaties lang handel drukken. Big iron on his head. Ja, dit is dus plakje. We hebben begonnen binnen. Deze, hè? Ja. Early in the morning Ja. when he rode in. Dat is een bijzonder plak van die, of net? Dit is zeker een bijzonder plak van mij. Ja, hier ben weer begonnen. We trouwden, ja. Het is globaal naar hetzelfde, maar weer heel anders. Met pompen ervoor, winkel. En ja, dit had Rob een heel prettige herinnering op. Ja. Mooie hond, hè? Absoluut. Maar mijn paken is hier begonnen. En daarna mijn heid en mem. En daarna wie. Dus het is van generatie op generatie. 2 generaties Ja, lang. ja, prachtig mooi. Ik had een paar mooie foto's van Foon. Ach, ja, ik ken Is ze die nog nog. wat heugen? Ja, dat binnen die pompen. Nou, later is het modernere pompen. En deze die moest echt, zeg maar, dat slingerke zouden. En die jachten erop. En later gingen we op die jachtmaast, daar kwam een tritsje van ons. En dat de auto's erheen reden, gingen binnen een bel. Ja, hier. Ja, mooi. Doe paken sprutsen. Ja. Is deze foto ook nog? Ach, daar gaat het man. Paken Geert. Helemaal grut, hè? Ja, en die auto, net één hier een auto hier. En hij wie wel een auto. Dat wie denk ik op snee, maar die had een knappe kleren aan. Dan zit er de werkkleren altijd aan. Overal. Ja, de broek oneerend, hè. En de strikker bij en de G-bier en ik ga smederij en rijwielen. Nou, hier weer de smederij. Zo, je stapt de werkplaats in. Mooi. Fietsenmakerij, wie het letter. In een Ah. paar verhoren. Maar dan komt het nou helemaal weer waarom in de tijd natuurlijk. Ik dit even wist, want ik ga hier tijden in het west. Maar hier is de voorhuis, wie hij een mem erin. En daarvoor paak en beppen. En hier het smitsvuur. Maar hier de waterbak. Dan kwamen de hoewiezers. Die kwamen in het vuur en in het water. En dan is die paken hem maar zeg, hier is die paken hem te wasken. Mijn schoedeldoek, zei hij dan. Dan kwam wat omo van vroeger kwam erop en daar was ik er mij. Hier biedt vuur en hier is hier een trapje dat ging naar de Smitsalder. De Smitsalder is nou een heel iets kamerke dat wie van de knecht, die mocht net in een huis liepen, die slipte daar. Nee, mocht net. En daar is die een grote sliepsteen en een grote boor. En dan gaan we wel, dat is wel bestaan blijven door het weer wennen. Maar dan is die in die hekken, daar is de fietsen zaten hingen. Zie je, die bij de hekken, daar kwamen dan lange pennen in en daar hang je de fiets tot op één gechten, tot je de fiets zou bewerken kon. Mooi burghechten. Ja. Wow. Ja. Herinnering. Wie litten de oude werkplak in Driersum Efterhuis en gaan we weer om naar uw stek on het mar om verder te visken. En even nu nog hoe die carrière kreeg, hè? Als zij van, nou, daar ben ik nog echt grutskap. Ja, dat ben een heel prettig tamme. Dat is, wij gaan reizen maken met mensen die ooit emigreerd zijn. Canada, Amerika, Nieuw-Zeeland, Australië. Die gaan melkwaar op cruiseschepen. En dan gaan we voor optreden terug de Caribisch gebied, Hawaii, Alaska en dan jongs die Friese vestjes. En dan beginnen die mensen met waterlanders en dan ben we weer even thuis, zeiden ze dan. En we gaan met Friese artiesten 5 keer naar Oostenrijk geweest met bussen vol mensen hierbij. En dan daar in Oostenrijk optreden. Dan stond hij in de bergen met een stoeltjeslift omheen. En dan stond hij boven in de bergen, stond hij wat zingen en het Fries kinderstation. En haast als artiest ook nog een dringen? Nee, ik vind het goed zo. Mijn meesten van mij in Friesland en de boeten, Friese krieten gaan kennen. Dat is geweldig. En dat zal ik dan. Ik had ooit gehoord dat een regisseur Timmy zei van, daar ligt de wereld voor je open. Je schrijft nieuwe liedjes en dan in het Nederlands en dan ga ik een tweede Carrie Konings van jou maken. Nou, ik zei, daar zet ik helemaal naar de waard in. Want dan moeten we middags om 3 uur in Damwoord wijzen. En jongens 9 uur mag je in Limburg staan te kraaien. Daar heb ik helemaal geen zin in. Nee. En dan ben je behang, meestal sorry net. Je bent ontvangen door de mensen en ze komen voor die. Verleden week weer een man die hier met beide handen deed. Op die pakte hij me bij de hollen met beide handen. Hij zei, wat best een skot net. Ik zal even dat ik doe gewoon mijn best, meer net. Maar dat is samen mooi. Dat is meestal zelf van mij, dat trainen daar, dat vind ik geweldig.
Gaan we weer Griet? Als je gezongen. Nou, Yes. Daar komt. nou, prachtig. Zo gezongen. Ik heb een koekpantje eronder. Ja. Oh, prachtig. Dit is een koolblij. Een koolblij. Ja, dat is wel mooi. Oh, jongen. Dit is een soortje, die had zijn bekje naar beneden. Ja? Omdat hij zijn fretten van de waai hem helpt. Ach, heerlijk. En hoe heet het nou, zei? Koolblij. Koolblij. Vergeet Weer een mooie dag. Weer hartstikke mooie dag en ik ben van het eerste visje. Dus ik zou zeggen, meisje me wel eens weer ophalen, want het weer hartstikke leuk. Dat was zeker. Na je week in Biet, Dennis Wiersma. Hier neemt met mij naar zijn vriendje. Goeie.